dentro de pé, vou partir die Augen auf, Junge. Die Augen auf. Ja.
Uiteraard ook kijken naar de jongens die de bal zijn gekomen. De volgers van een ander deel, de volgers op een ander deel uit. De mensen die hier instaan voor de medische zorgen, die zijn er altijd. Maar het was even aan. Ja, nog bevestigd. De etappe wint helemaal op de linie. Jonathan Milan, etappenwinnaar hier in Pilsen. En laat ons hopen dat we MC Nadir en Dylan Groenewegen de gevallen renners in de wedstrijd kunnen houden tot en met zondag.
Can I to Baba? Yes, speak. Yeah? Thank you. Nice job. Baba, yes, can I to Baba, please? Yes, can I to Baba, please?